Bisa Dr. Ating basta anya ng tatrabahando junto com o museo, ela hasi diferente excavação com o projeto não, pero lo qual que lo vai presentata su último publicação de pintura Riba Barranca na Suriname e elo hasi comparação entre a pintura na Suriname e também algum que tem na Aruba que tá mais ou menos similar. Essa aquilo só de já web saúde dia 7 de dezembro para setor do auditório do Museu Arqueológico Nacional Aruba. E tem custo para entrar lá? Não, não tem custo, está completamente livre e também me avisa que o e-book está relacionado primeiramente com o Suriname. E à noite ele tem algum snack surinameño e algo chiquito surinameño para cuidar com um tique mais. Ik ben op Aruba omdat ik een groot onderzoek naar rotstekeningen in Suriname heb gedaan. Daar is een boek over verschenen, dat is dit boek van 400 bladzijden. En daarin komt een uitleg voor van shamanen in Suriname van een aantal rotstekeningen. En daarbij zag ik dat precies dezelfde rotstekeningen dan geschilderd in Aruba voorkomen, in Guadalquivir en in Arikok. En die gelijkenissen tussen die rotstekeningen in Suriname en in Guadalquivir en Arikok zijn zo opvallend dat ik aan het eind van het boek daar een aantekening van heb gemaakt, dat beschreven heb. En de Fondation 1403 en het Nationaal Archeologisch Museum hebben mij gevraagd om dat toe te komen lichten, om daarover te vertellen in het Nationaal Archeologisch Museum op donderdagavond aanstaande tussen 7 en 9 uur.